Nou, daar gaan we naar het veld. Ik kijk er naar uit, Evert. Het belooft een interessante wedstrijd te worden tussen Heerenveen en ADO Den Haag. Deze ploegen staan erg laag. We zitten op ongeveer de helft van het seizoen, dus er zijn nog genoeg wedstrijden om te stijgen op de ranglijst. ADO heeft vroeg in de vorige eeuw 2 landstitels veroverd, maar sindsdien is de club regelmatig gedegradeerd en ook weer gepromoveerd. Dat klopt, al was de promotie uit 1986 best bijzonder. Toen werd Den Haag ongeslagen kampioen van de eerste divisie. En we zijn begonnen. Ik wens u een prettige wedstrijd. Van Duinen. En nu kunnen ze counteren. Hij is er door. Kans op doel. Hij doet het. Hier en daar werd er al op een doelpunt gerekend, maar de counter wordt niet verzilverd. Nee, maar dit had echt beter gemoeten hoor, Evert. Larsson. Ja, prima paas. Hij heeft een sterk schot in de benen. Fantastisch uitverdedigd. Hij heeft zijn team echt een dienst bewezen. Van den Berg. Kijk eens. Prima redding van de keeper natuurlijk. Gert. De scheidsrechter fluit. Hij heeft een gele kaart aan zijn broek en moet dus nu wel een beetje op zijn teller gaan passen. Die slijding was niet volgens de regels. Hij maakt een slijding, maar daarbij raakt hij de man. Een schermutseling om de bal. Die mocht hij echt niet doorlaten. Genoeg spelers voor de goal. Goed! Goed geprobeerd. Hij deed zijn uiterste best om met zijn hoofd bij die bal te komen. Maar dat mocht niet baten. Nee, dat klopt, Evert. Hij kon hem gewoon niet naar beneden knikken. Gert. De Roon. De achterhoede heeft veel weg van een gatenkaas op dit moment. Hij heeft hulp. Ja, en nu? Kijk nou. Gered, maar het blijft gevaarlijk. Jansen. Hallo, verdediging. Hij heeft de ruimte. De keep. Dat is een duidelijke strafschop.
strafschop gegeven. De scheidsrechter geeft hem een rode kaart. Wat een enorme tik is dit. Hoe is het mogelijk? Je krijgt een strafschop tegen, een rode kaart. Dus je moet ook de rest van de wedstrijd met een man minder. Hij blijft kalm. Ja, hij schiet er goed in. Slagveer. Nou, dat kan gevaarlijk worden. Gaat hij schieten? Geslaagde defensieve actie en het spel gaat de andere kant weer op. Pakt hem met een sliding. Goed. Ja, en nu? Wat een waanzinnig schot! Ja hoor, hij zet zijn ploeg weer op gelijke hoogte. Het doelpunt nu vanuit een andere hoek. Van Duinen. En wat wordt daar goed verdedigd, zeg. Bal is over de lijn ingooi. Nog eens dat doelpunt bekijken, Juri. Dat deed hij echt heel goed. Wat een doelpunt. Dit willen we zien. Ze mogen ingooien. Zuiver loon. Dit wordt menens. Doelman stopt de bal, maar die komt terug. En hij wordt nu aangevallen. Bal vanaf de buitenkant. Niet ver van het doel af. We gaan rusten bij 1-1. Ben benieuwd wat de tweede helft ons zal brengen. Zo, de eerste helft zit erop. En het belangrijkste moment was denk ik die rode kaart. Nou, het was wel een overtreding, maar ik vond rood wel erg zwaar. De scheidsrechter heeft alles in orde bevonden en we kunnen dus weer van start. Recht op het doel af. Dat is een duidelijke penalty. Die bal zit erin hoor. De keeper kon er niet bij. Goed ingeschoten hoor, die strafschop. Ze zeggen altijd dat degene die de strafschop neemt, alles te verliezen heeft. Maar hij schiet de bal erin en komt dus als winnaar uit de strijd. Van Duinen. Ja, en nu? Hij doet het. Het is een inworp. De coach geeft aan dat hij wil wisselen. Odigba. Bal is over de lijn inworp. Gert.
Dat ziet er kansrijk uit. Gaat hij voor een schot? Van Duinen. Ja hoor, de gelijkmaker. Dit gaat wel erg tegen het verloop van het spel in. De andere ploeg heeft duidelijk het overwicht op het veld vandaag. Ja, maar dat telt niet even. Het gaat erom dat je doelpunten maakt. Prachtig doelpunt, de gelijkmaker. Wat is... Dat levert gevaar op zo'n schot. Ze doen er alles aan om aan de leiding te komen. Maar voorlopig blijft de stand gelijk. Slim onderschept door de achterhoede. Die passeert niet zomaar. Die man is hij kwijt. Eens kijken wat hij nu van plan is. Ja, en nu? Hij schiet. Spektakel. Bal terug voor de paal. Nou ja, buitenspel volgens de assistent scheidsrechter. Ik dacht van niet. Gert. De scheidsrechter geeft voordeel. Gaat op het doel af. Ze staan voor, Jury. Ja, ze staan voor. En nu kunnen ze drie dingen doen. Voorsprong vasthouden, voorsprong vergroten of voorsprong verspelen. Daar gaat de keeper toch niet helemaal vrij uit. Hij stond gewoon niet goed opgesteld. Ja, hij liet zich uit zijn tent lokken. Waardoor de speler eigenlijk vrij simpel kon scoren. Dit zal hij niet snel vergeten. Ja, en nu? Ziet er gevaarlijk uit. Ze zijn nog steeds op zoek naar de gelijkmaker. Jansen. De keeper kan de bal gaan halen voor een doeltrap. Hier zien we nog eens hoe weinig het had gescheeld. Of is dat erin? Wat een kans. En kijk die opluchting bij de achterhoede. Gert. Ja, en nu? Daar gaat hij. Ai, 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 dat feestje gaat niet door. Hij had alle kans, oog in oog met de keeper en dan nog geen doelpunt. Dat was ook wel een goede redding, Evert, moet ik zeggen. Ze strijden om de bal. Wat een actie. Mooie kans. Die pakt die bal op. De scheidsrechter geeft een inworp aan. Tijd voor een wissel. Larsson. Hij gaat uitstekend langs de man. Ben benieuwd naar het vervolg. Het schot. Daar loopt iemand in de weg. Het schot wordt geblokt. Goed. Hij probeert de bal te veroveren. Dit wordt menens. De gelijkmaker. Een geweldige gelijkmaker. Deze wedstrijd wordt steeds spannender. Mogelijk een goede kans hier. Zweeft het strafgebied in. Vruchteloze voorzet. En hier zien we de herhaling, Jury. Ja, ze waren kansloos. Hij doet alles goed en zet een prachtig doelpunt op zijn naam. Gert. Recht op het doel af. Loeihard. Een gevaarlijke situatie. Met deze hoekschop kunnen ze op voorsprong komen. En straks mogelijk als winnaar naar huis gaan. En die actie wordt beloond met balbezit.
De teams staan gelijk na 90 minuten.